Want je kan niet dingen brengen, zo'n stukje van die dans. En zo. Net zo'n stukje dans. Ja, zeker man. Hoe komt niet? Hoe komt niet? Ja, hoe komt niet? Ik moet toch graag dat zien. Ik moet toch graag zien. Die Joe. Ik ging het die stiekem. Oh. Oh ja man. Ik moest hier echt dacht like zo een buitenkant voor je. Dan lezen me like gaan krijgen die week misschien. Wat ook ree is, en ik week achter. Dan gaan ze me niet like redelijk zien gedurende die dag of like whatever niet. So wanneer ik free is, dan zie ik ook mijn binnenkant. Ik is hier echt buitenkant. So mensen zien niet van mij like echt goed doen niet. Dus hij zei nog van mij, hij wil die dansen zien. Ik en hij maakt nou heel tijd songs, maar hij nog nooit van mij die dansen zien doen voor homie. Als het. Like nog nooit hè. Want ons is hier zo om elkaar echt dat ik nog zo lang om jou is dat ik nog zo Gemakkelijk aan dansen ga doen. Maar nou, hoe wil je het maken als je nou het zo moet gaan performen en dag? Kijk, wanneer ons op stages is het een andere story. Ons is gemakkelijk. Dat is maar net als man bij elkaar. Ja, ons is vrij gemakkelijk actually. Als maar net dat als man bij elkaar is, ja. Life moest nou, zoals ik weer. En hij is ook bezig met zijn dan. Scheraren misschien of zo. Oké. En nog hij is om niet te vinden nog als ik het eigen weten. Maar jullie is lang voor een. Jo, wat teken nou. Maar oké, ik zou van mij kant dat ik geloof ik als ik me bara, ik kan voor een TikTok doen of dansen. Maar hoe jullie ze voelen naar. Nee, dat is niet fout. Het is niet als kreditkans zoals ik ook het Ja. Als strictly music of voetbal. Als al. Yes. Als alle goed wat ik kans ook krijg. Oké. Music of voetbal, letterlijk, nou dat ik denk aan. Even to ons, Maar op alle twee, jullie twee samen bij die voetbal en bij die muziek. Oké. voor me. Maar daar was de tijd dat ik voor een jaar en een half weg was. Ik was in de Kapen. Nou na COVID en alles. Toen bleek dat ik aan een verzoeken. Toen kon ik ineens like, recht af bij elkaar, ik kom in. Maar ons het de hele tijd beplan, like ons, mijn broer, wanneer ik nou mijn setup krijg, eventually, gaan ons gaan unlocken. En de hele tijd tot ons gesprekken, als ik nou misschien na weken afkom, als ik van like, yo, ons gaan die doen, ons gaan het doen. En ik kom niet zoveel, maar ons wel zo graag. En ons catch up ook like familiegoed en whatever, like nou, van ons zien elkaar bij lang klas. Nou wat ik toen terugtrek die jaar, en eventually nog kans krijgen alles, met goedkoop en alles. Toen zei ik van, Kevin, nou is het tijd nou. Toen ze nou eventually in zo'n nog kans krijgen om een song te maken, toen zei het Oké, die bengen. later. Dat is ook zo'n soort dag. Een strijd naar die sokka. Als het. Oké. Perfecte dag. Alright guys, onze episode 68 van de Vermaak Praat podcast. Een podcast waar jullie vermaak en waar ons lekker samen praat. En vandaag praat ons met twee coaches van die Saldana bij, van die Baai en van die Weskers. Ons vandaag hier in de studio voor Kimmy aan mijn veel linkerkant, a.k.a. King Extra. Alweer. Ik moet vooral mijn naam. Voor aan weer, ik moet vooral mijn naam. Ik ga niet aan weer zo, want ik weet, ze gaan nou zelf voorstellen, maar nog steeds neem King Extra. Alweer. Zo. Dus mensen gewoonlijk zeggen, als King Extra, maar ik verkies dat het schrijft met een X zien zijn. Oké. Niet met een A niet. Met een X, want dat is extra zien zijn. Nu ik draai die naam nog van laarschool af. Zien ze, ik zei, het lijkt wat anders thuis. Ik is megas genoeg. Het is extra. Alweer. Oké. En dan, ons andere gast, Henry. Ik zei Henry, jouw naam is ook met een X. Yes. Als hij ook een type reden achter dat. Kijk, nee. Ik doe nou al, die muziek doe ik nou al voorbij lang nou al. Like, ik heb de naam gehad voor hij. Die naam waar ik gehad voor hij was Junior. Junior is in like, mijn pa's naam is ook Henry. Oké. En ik heb een gedeelte van zijn naam, mijn actual naam is Henry Pieter. Je naam. Zoals mijn opa's naam en mijn pa's naam. So, toen check ik van mezelf, like, Junior is een beetje ongemakkelijk. Like, die way het lijkt ook even, als ik dat, zeg ik mezelf iets makkelijker om te googlen, zal Henry wees. Maar als zoveel Henry's in de wereld nou, want hij naam is nou zo hoe oud nou. Check ik van mezelf als ik een X zet waar die I is. Zal het een beetje uitstaan. Makkelijker om te googlen, makkelijker om te vinden. Algoritme, ja, op je ook zomaar. En het was kind of zo voor mij dat ik een lightie was en zo al gedacht had. Nogals, ja. Zo, jij is al van kleins af als je al een muzikant. Ja. Ik was 3 jaar oud, toen ken ik like Tupac lyrics. Maar ik zou niet praten voor mensen, nee. Ik zou letterlijk die conversations zien. Like, ik zou niet, mensen zouden denken ik kon niet praten. Totdat mijn zuster,
toen mijn zuster geboren was, en toen ik like, en hij is nu toen ik al 4 raak al. Zoals kon al vertellen, like, die light is al 4 jaar oud, hij obviously praat nou al. Maar, prior to that, niks gezelschap met niemand die. Als hij songs speelde, ken die songs word voor word. Ik had een pak gekregen van Tupac lyrics van mijn oma. Legit. Legit. Ja, maar langs jou, mijn andere kant, zij is ook een groot Tupac fan. Mas I, ja, dat ken je mas van, hè. So, welkom ons bij die Vermaak Praat podcast, hè. Ik weet, dat was een beetje kort kennisgeving geweest. Maar dank je dat jullie zelf voor ons in tijd gemaakt, hè. Ik heb, maar zoals je weet maar zo, dinsdag, als je wil muziek horen, muziek zien, als je wil artiesten zien, dan die plek om naar te gaan, is met mijn ongelukkig TikTok. Als je meer zo in de OTT. Zo ik heb die TikTok gegaan en toen kom ik af op Henry en die song van zo'n trainen en ik ga en ik zie mensen lauwen en mensen horen het en ik ga nog op ik kijk deze profiel. Dus denk ik, oh man, die ligt me zo lange baan. Zo, wat is de kans dat die persoon oploopt en hij is hier bij ons en over de podcast zit, dan wil je die persoon niet verstaan. En wat de ongeluk op is, Kimmy en er is, ik heb nog samen met z'n ieren praat. Onze raak super level artists, ne? Dat we alle voorbij ons beweeg, local podcasting. Ze gaan even zijn kaart toe gaan, man. En dan zeg je, wil ik ons het verstaan. Strijd naar die gehoord naam. Dus kijk je zo, voor hij man het daar gaat doen, gaat ik nog wel inkrijgen. Kan ik wel niet. Als ik van je die podcast stuur. Ja, kan ik die mannen maar nou liever vat. Voor hulle. Voor mij zeg maar ook, je gaat terug naar jou toe. Je gaat het niet verstaan. Zo, ja ons man. Ja, Bluetooth kan het doen dat. Zo weer eens guys. Rechte moment, rechte tijd, zoals in iedere week. Ik denk, ons begin, misschien gaat je horen de podcast, we gaan eens straight begin. There we go, thank you. Alright. Ons begin bij die song, die viral song. Viral beat. Ne? Wat is die song van die naam? Wat is die naam van die song? Zij voelen het. Zij voelen het. Zij voelen het is die song zijn naam. Zij voelen het. Oké. Die idee, toen je het ding schreef, waar we die idee gekomen? Ja, die is even voor sfeer gehad. Dat is een puurtje zo, guys. Zo ver als mogelijk zal ik er heel erg draaien. Ik was bij respectvol als ja. Vader weer. Ja, ik wil niet zitten die man. Ja. Hij is zo niet die wie je dom dat het moet staan. Is dat freestyle? Kijk, nee. Hij lacht man. Wat gebeurde het was, nee. Kijk, ik moet die backstory explain zodat mensen kunnen verstaan. In de zin van, hoe komt die gebeuren? Die is die ekkie, kan ik maar. Ik draai mijn best en dan zeg like, die is die. Maar ik kan het niet maken. Ons is maar, ik voel ons is maar allemaal. Sorry nou om like, zo'n ompaardje te gaan. Nee, dat is maar ons is, essentially als ik denk aan, ons is maar niet wissels. Ons is maar nog niet like messengers. So, bij van die tijden wordt ons maar van de rechtdag dat toelaat gebruikt als instrument. Nou voor kan ik nog zeggen voor 5 tot ik kan maar zeggen 15 jaar maak ik nog al muziek voor real. En van wordschool daar af. Ik denk van recordings. Ik ben nog gegaan van die processen van like wat ik in de boeken schrijf. Tot wanneer zij niet meer schrijven. Like, ons schrijft nou al, of ik schrijf nou al voor 9 jaar die songs. Ik ga het in record, mix en master terwijl ik record. Als ik klaar gerecord is die song klaar. So, fast forward nou. Die catalog wat ik heb van 5 tot 15 jaar en mensen kunnen gaan googlen. Alle songs is er. Er is zoveel mooie songs. Er is zoveel trailer songs. Er is zoveel R&B songs. Daar is amper damn gospel song. En niks van haar goed dit rechtig die aandacht gekregen van wat die song gekregen. En die song is een joke voor ons. Ons die is gevoel, ons gaan die song rechtig release. En die is die enige song in ons catalog wat ons heet, wat een kom-song is. Like letterlijk die eerste kom-song wat ik nog ooit gemaakt heb. En die weet is of het de als een kom-song is, nee. Dit een kom-vibe tot het. Maar
Die eerste song wat ik nou gemaakt heb, wat die vibe is. Dat is viral. Dat is viral. Het was een joke, like, oh, zo heb je gereleased, die cover art wat ik gedownload daarvan, is op Google Stock Image. Ze kan het gaan Google. Ik ga zoeken voor free Google Images. Like, die beat is een type beat wat ik gekregen op YouTube, dat beat wat ik gedownload heb, was crazy beat, per ongeluk. Per ongeluk. En nou, voelt me nog verder in, er is een, toen jullie nog die dan record, toen waar post die eerst op TikTok of op YouTube? Als ze die song gerecord, toen ze het klaarmaakt, toen zei ik ga het uploaden op DistroKid. Ik noem het DistroKid. Oké. We gaan het uploaden. Hij heeft nog hier DistroKid. Hij heeft nog hier zijn DistroKid. En hij zei, oké, nice, fine, upload het. Zei ik nog die platform, so upload die song. Ik zei, oké, cool. Ik ga je als een feature artist zetten. Ik upload die song. Nou, als je die song upload, verder we DistroKid soms 7 tot 8 dagen om die song te eten op alle platforms. So, ik heb verwacht dat die song gaat uitwisten die volgende week vrijdag of zaterdag. Oké. Die song is toen uit, die zaterdag, die vrijdag aan, die zaterdagochtend op alle platforms. Dus ik oké, kwaai. Ik post die eerste TikTok, maar ik post op alle platforms gewoonlijk wanneer ik mijn drops doe. Post ik op Facebook, post op Instagram, post op Twitter, whatever. Post ik nog overal. Ik post op TikTok een video. Maar dat was ook niet zo ernstig. Maar mensen like, kan ook die song van like. Ik post die zaterdagmiddag voordat ik die week verlaat. Net van een video van mij niet aan. Ik zie niet eens die woorden niet. Ik post die video. Mijn engineer wat mij alles geleerd. Reino, shout-out Reino. 17 is zijn engineernaam. Hij heeft voor mij alles geleerd van sound engineering. Hij komt me op van die week. Na die video. Ik ga naar huis toe, we gaan recorden ook al, ik ga naar TikTok live, whatever. Maar voor ik opga, zie ik mijn notifications die video's bezig om viral te gaan. Hij gaat op zijn phone en gaan kijken op mijn kant, is like, yo, je video's bezig om viral te gaan. Ik zeg, oké, nou, cool. Was record verder aan. Hier die zondag, toen ik nou moet sokken gaan spelen. Toen tekst ik voor hem, hij tekst van mij. Is like, yo, mijn bro, die song is nog bizar. En als je net die song gereleased, die song is nog bizar om naam te doen. Was kan het die gewoon niet. Die ons op ik via te zoeken, like, yo, ik voel het. Ik like, yo, Owens. Was speel elke zondag samen. Ik voel het nou voor mij. Alsof ze niet mijn naam kind. I'm like so speechless. Nee, ik luister naar wat hij zegt van being a vessel en die song wat hulle joke van maak en wat se lyrics, ek glad nie agree nie, die message agree ek nie. It is like, vir my is het disrespectful as an activist, but yet, wat ek luister en hoor is like, the moral compass waar ons currently is scary. Cause die ding gaan viral. It's andersom it is scary. En also is because hij doet veel R&B songs, en Christian songs of wat na dat. En niemand gaat waar van niet. En nou dus dat. En oké, dan zeg negatief of beter, maar zoals net. Ja, zoals als nou Christian song, maar een beetje explicit language en nou trending. Zoals, maar bijvoorbeeld twee keer. Ik kan op je podcast misschien 5 goede dingen van jullie zeggen, van jullie artists. Nee, kwaai song en die kwaai song. Jullie gaan niet waren niet. Zodra ik nou misschien een identificatie na zeg ik nee, mijn energie en Kim en zwak en die song en zo. En dan gaat het viral gaan op TikTok. En we staan, als het maar die, algoritme we staan. En hoe dingen is buiten kan. Zoals jullie zeggen, als je misschien intentie en wat ik like van de podcasting is, zoals ik nog hoor hoe hij is gestaan. Hij is buitenkant en zij hoe hij denkt en hoe hij is gestaan. En hoeveel mensen buitenkant op je rol met een verkeerde perceptie van die mensen binnen staan. Because we alles zien vanuit om jullie te kennen. En voor alle goed mensen zo, normaal weer. Maar zoveel dat ik kan zien is, die reactie van die song is bijna positief. Bijna like het, ik zie allemaal als die beats, ja, ik zie dat die beats kan je op YouTube. Ja. Van ik wil vooral zoals die beat, die inspiratie van die beat, hoe jullie die beat krijgen. Van hij, ik hoor je zeggen kom, maar van mij voel ik het altijd komen, dus aan type Afro, fast beat, move. En hij is like als element van verdagse hip-hop, trap, music. Daar zeg trap als je woord. Als element van ja, en zo de lava oorzaak om zekere pockets en te jump op je beat, like als zekere flows uit onze beat, dus
wat die like normal gom songs het, of like, Okay. het klinkt als een rap song, op een gom beat, amper So, so. ja, allemaal zoals een type Timber Boys type dan. Ja, Is iets wat ze in elkaar dans moest. Yes. Maar so is hy so gemonetized. Currently, ja. Okay. Ja. Maar hij deed dat er ook die. So al die goed gaan we naar mijn account toe. Oh. Like, die song van nou blauw is, like, die gaan we naar mijn account toe, het lea in dollars en dat is ook dus moest een company van USA. So hulle betalen in dollars. En hoe... So gauw soos wat, sorry, maar zo gauw als bullet wat hij het dus er ook niet kan maken. Ons beloof ons op zodat hij het dus er ook niet kan maken. Dan kan hij ook niet gejaagd krijgen van die song. Yo! Maar ik denk bij je aan te slapen bij. Om van jezelf ernstig op te vatten, zeg ik, dat is er ook niet. Because ik kan wel, wanneer je zei, koop een koop. Je kon over jaren aan het staan. Met de plan. En ongelukkig heeft die song beloofd. Dat is ook de song voor jullie twee om jullie voet niet hier te krijgen, verstaan. Om jullie dat het belooft. Zo be het, verstaan. Jullie weten wie jullie is op een dag. En ik like jullie andere type songs ook, als je type vibe, ne? En ik zie jullie zo bezig met die EP. Ik wil zeggen, die EP is hoeveel nou? Dat is klaar. We zijn nog geen naam aan voor die. Ik wil nog vragen, wat is de naam van die EP? We zijn nog geen naam aan voor die. En ik wil ook iets zo tekkie maken, zoals like, zij voelen het. Like, obviously, wow, oké, ja, maar ons wel dat is nou die sound van die EP. Die 4 songs gaan ook die sound in. Maar het gaat om onze artistry ook van so. Ik wil hem een beetje effort inzetten in die cover art, in die misschien like een paar video's ook maken. Wat ik dus normally als mensen maar ja albums erop of EP's en ik like één song wat maar die EP represent en dan zij voelen dat ze dan een song wat maar die dan gaan die tracks gaan krijgen zo voor die EP. Kimmy, ik heb gehoord iets op Baba ook. Als muziek je eerste liefde of als sokka? Ja, kan niet zien. Of wat? Ja, as we saying wat hulle sê, Master One, hoe sê hulle? Master, hallo? Jacob Oldred Jacob Master Oldred. man. Wat wij zien daar. Ang magkasa mo yung pala, tagik sun terug na ayos, tagik ko mo siya, Master of Nana siya man. Maar ongelukkig is ik talented in napaadang na siya. Napaadang na, oké. Ik ski na ara nou, voor man meer 10 jaar. Ik heb altijd getry van hoe zit maar favorite trek, plaatselijke plekken gaan blijven als je babes op zich. So ik heb maar een van mijn eerste liefdes gemaakt van ja, is gezin en zo. Maar muziek is al die pad in mijn poluten. Je weet niet waar het begint, man. Mijn pa destijds en zij daar, weet hij drums gekap voor die fireballs. Dat is iets wat hij altijd pad op trots geweest het als er mensen overkomen naar zijn huis toe. Nou, wanneer mensen komen daar, hij zei ook cassette uit in zijn, wat zei zo wat discs aan. En platen, ja, en dan, die man is nou, ik heb zeker maar die rhythm van hij daar, van hij dan nog wat daar op te dansen. Zeker daar, ik doe multiple things. Maar, als je op TikTok? Ja, maar ik wil het nog reden achterin, man. Ik heb een probleem aan met wat doen. Yes. Hij is like een rechte mens. Nee, ik wil niet erin, jong. Weet je wat ik met koning en dan komt mijn pa en mijn auntie zullen stoppen, maar je is valken. Ik mag niks doen niet. Als ik iets doe, dan zegt iets gezien, wat doen mijn klongen? Alsjeblieft, man. Oké, nou zijn ze dan zo, hallo, toch met valken, hè? Hoe is de actie op die song of iets? Ik probeer van mij wegstikken, maar ik kan niet. Ik kan niet. Ik moet nou samen met die man, zoals die man met zijn voeten in het water staan, ik moet nou samen met die man gaan. Dan ik zie wat hij zegt, ik was maak die song, ik voel die beat. Toen ik wil maar, ja, het spijt. Maar ik zie niet spijt, man, dat is iets kwaai, man. Dat is man. Kijk, wordt er zo ver gegaan, van jij van Saldanha bij. Yes. Goed geworden in de Wiskus? Yes. Yo, ik heb bij rondgetreden. Ook zelfde, maar ja. Jullie zijn geboren. Waar je naar school gegaan? Ik heb bij 3 scholen, joh, bij Diaz wel. Ik was bij Uitkijk Primair, wat gegaan is van graad 1 tot graad 9. Waar is dat Uitkijk? Als in Loetswil, Nijbus toe, Vredendal. Ik was in VSS, wat is die school zijn naam? Woolsley, secundaire school in Woolsley. En ik heb 4 koop einde bij die terong van Diaz wel.
Jo, baie wat Lekker travel ja. Sus. En jou Johnny en ook ja. Ik was bij, van graad 1 tot graad 5 was ik bij Langebaan weg. Hier bij die school. En toen trek ik naar Santana toe. Toen was ik bij Santana laat, van 5 tot 7. Vanaf toen ga ik Western toe. Toen ga ik Western toe van graad 8 tot 10. En toen van graad 11 tot 12 ga maak ik klaar bij Vreemde Gehoor. En dan daarna toe gaan toen hele IT. Krijg IT toen zei ik, oké, nou ik ga naar naartoe. Want ik was toch altijd een tik en stuff. Maar ik kreeg weet dat het eindelijk sound engineering en hij goed is. Ik een interessant was. Smart. Ik nog een vraag, dus jij toen is een vriendschap, je gaat weten dat we naartoe. Als je lang van kleins af, kom je naar samen of hoe? Ik leef in Henry aan de bra. Hoe lang terug? Wat samen om op je school was bij Western. Wie zei Mano? Nou, Mano is amper zoals para wat ik nou opgekeken ben. Dat is zo 3 jaar geworden als mij. Paar jaar samen PlayStation 2 gespeeld en zo man, sokker. Nou, toen wij zei een dag van mij, ik heb een para wat erin. Toen keek ik die video, dus ja, is die jou para. Nee, man, die nou kwaai para, van waar is die para? Toen zei man, hoe zit iemand in Sultana wat video's kijkt. Toen kom het zo, ons meet elkaar, all of a sudden bij die sokka verjaal. Toen moet ons link. Zien ze, toen zei ik om Nike skimmen en zo. Ik like zo music, en af en af is het aangegaan. En hoe song dat je wel nog samen? Ik vond die 4 songs dat was nooit gemaakt, het is die eerste 4 songs dat was samen. Oké. En hoe jong is jullie? Ja, ik is nog al 30 al. Ik is nog 26. Hoe voelt je deze groep? Ik voel zo oud. Die song maakt mij oud voelen. Die song mij richtig laat oud voelen. Want, zoals ik hier zit, nee. Ik hou niet van die song. Zoals ik veronderstel om te houden van die song. Als ik 21 was, dan zou ik van die song houden. Wat? Die oude mensen kan me niks zien. Maar also you conscious, guilty. Nee man, ik meen. Your moral compensate jou. En het is wat die ding is, wanneer zij samen met jouw brassers en jullie zijn in de studio en jullie het niet van, dan zie je ook enige iets. Jullie verwachten nog iets van die niet. Als die song gemaakt en als ze zeggen, joh, die mensen gaan niet van die en ook niet. Koos die is die in. Als die, daar is wat gebeurd. Die naam wordt, die beat, joh, die is een banger. Daar is wat gebeurd. Toen die song released, toen kreeg je maar wat ons krijgen van. En zelf had het maar zoals wat het komt. Niet allemaal gaan houden van niet. Maar, hoe kan ik me zo zeggen? Wat kom maar meer is voor onderstellen te komen mee. Kan ik me zo zeggen. En soms is het maar conscious man, jullie weet, jullie moral komt, jullie weet hoe het is en hoe mensen gaan ervaren, jullie voelen dat ik het heb een mooi verstaan. So, dat is fijn. Wanneer kan oors die video verwachten? Als er plannen voor die video? Dat is plannen voor die video. Yo, is gewoon plannen voor die video, want allemaal paraat van die video. Dat is ik wil aan die video's met posters. Kom allemaal toe. Kijk hier maar. Women rights te vinden. Maar allemaal kijken naar, daar moest af. Jouw creativity. So ik denk, als je misschien zo'n type dan de video weet, dus hoe kom maar niet? Ja, een skit van iemand. Zeg goed, ik is open voor alle ideas en mensen wat samen met ons wou werken. Voor die video. Als je een final, ik hou van iets. En moet praten samen met mij. Als dat die één is, is dat die één. So, wie even voor ons kan jou waarmee? Ja, voor ons, maar if push comes to shove, doen we het zomaar zelf. Ja. Jamie met die video doen Stonebridge. Jamie en ook hier op je couch bent. Dat is director, video director. Wow, Jamie van Spa, Stonebridge. Maar doen die video's? Hij in mijn groep moest, ja. Oké. Ja, so wat ik kan zien is, strijk wel de einde soort guys, né? Because why? Hij is de enige way voor jullie om te bouwen, verstaan? Van wat ik oplet, né? Of wat ik achterkom, die is dan met muziek. Ik weet niet wat en die wat dan met is, maar ons consume muziek te vinnig. Die is jullie moment.
oor 3 maanden, dan gaat het mijn moment wees. So in die 3 maanden, jullie moet capitalize guys. Facts. Jullie moet capitalize. En either way nou, because wij oor de next 3 maanden gaat dan nog Henry en nog King X na kom. En baie van die mannen, alle dank je aan. Nou die moment, oor een maand, dan is hij viral voorbij. Verstaan? Zij wordt nou wat die 2 maanden wordt je geboekt, heel veel naam, hij gaat komen. Hij gaat willen boek bij clubs, jullie moet komen, performen sowieso. En een maand in verstaan. So jullie moet nou besluiten, zoals in die tijd nou, wat gaan we maken met die tijd of met die spotlight op jullie verstaan. Maar dat is baie belangrijk. Het klomp voorbeelden wat we zien bij de artist opbouwen. En dan wordt er op oorlogs niet kapen, dan gaan oorlogs travel. En zij enjoy the moment. Because wij gewoon nice travel in Magiaal verstaan. En zij zien plekken. Want ze begiet van jouw artist van het verder of wat dan ook verstaan. Ze begiet, ik zonder ik koop man. Ik misschien nog niet eens dat ik ook is klomp artist weet ik aan wat er viral gaan, wat er songs zit, wat oor de 100.000 views zit. Maar van alles is dat er ook niet geregistreerd niet. Het is een YouTube page, het is een Facebook page, official page. Maar die man ook klaar, die vruchten geplukt al, nou zijn vruchten op. En nu is de man terug, back to square one. So, hij is mijn advies voor jullie. So, strijk wel de einders op. En toen legde we ons, waarom we de bezig staan. Jullie, als aard wat jullie het, ik vind bij je ga je samenstemmen als normaalweg. Dat mensen altijd gaan samenstemmen, maar als het type aard en je zegt, maar elke keer is je wissel. So, hoe je jezelf voor het dag brengt, is gonna be like dit. Maar jullie moet capitalize ons. Jullie moet definitief capitalize. En ik like voor de feit dat je allemaal video's op je sound maakt. Ik kan zien, samen met Ziggy, wat hij doet is, als hij een song release, hij hemzelf maakt oor die tonen video's van hij sound. Ze kan niet die fout aan de mensen om eigenlijk viral te maken. Hij doet zijn artist, zo ken me. Daar is die video, als je op zoek of alles, alsjeblieft. Ik zoek 10 minuten af met Bara, daar is die alsjeblieft. Because je laat weer gaan binnen wat uit te zeggen. Kijk aan, hij is wel een sticker, wat hem zei. Ja, nou 2 stickers. Hij is een koffie. Wat is dat aan zo mooi is dat. Ja, zo hij is er een van die moments guys, dat is niet capitalize op. Zo hij is met het ja, but just remember, next time moet jullie weten wat jullie uitzet. Because jullie beïnvloed die kleine oortjes. En nou is het nog een beat wat lekker is, so just be mindful. Yes. Sien hulle, kom ek sê het so, guys. Die 50% of 30% vat jy gaat samenstem in die song, ne? Die gaan nou as ewies, ongelukkig. Nee, is maar hoe is maar straightforward. So sê gaan hulle sê, guys, sê gaan hulle op die pad, soos conscious guys, doen die besluit, doen dit, en doen die echte ding. Even op die podcast, ook met teken wat so, sê gaan hulle sê, guys, die en die, moet je dit doen niet, because man heeft dit nodig en man ze niet staan. Je hebt een beetje guidance nodig, ja. Zo en zo. Jullie raak ouder, remember, you still want to get married. Feite. En kinderen, en dan heb je een dochter. Yo, en zij was... Ik was bij die werk, man. Ik was bij die werk. Minloos, please, in de... Like, gelukkig als ik single, toen altijd goed nog weer nou. So as in my single na die song Nee, ik is single voor die song gereleased was. Nee, ik zou single is na die song gereleased was ook like. Als iets aan iemand was, alles zou mij gelost. Maar ik was bij die week en als like bij van mensen was aan mijn week. En nou discover die antis dat nou. Maar it's like, som van hulle hou van alles wat obviously. Maar hulle kinders en die een wysie wat like niet beetje ouder als ik, zij is like 3 jaar oud, ouder als ik, maar zij is een kind van 10 jaar oud, een lightie, en zij krijgt die song die home, like viral go, like zij hoort die sound van die andere kamer, en ik is like, yo, this do it voor mij, like, rechtig hit, like, you know, like, that moment, this do it, like, rechtig hit, like, dat is een beetje gevaarlijk though. Okay, but, at the same time, weet ik het wat, like, ik heb gecheckt, like, ons community nou toelaat dat 21 promo en ping exist. Niet exist die, daan toegevat wordt. Met die wat hulle gedoen het. En die is ook nou quote-unquote examples, maar die is like, die is wat ze zoals allemaal like. So als die community die gaan aanvaarden of gevatten daarna die level toe. Die kan niet zo erg zijn. Dat is weer wat mijn devil's advocate voor mij gezegd. Okay. But obviously, ik kom van een maaf, ik heb sisters. So like,
ik moet lean naar die andere kant toe wat sê, like, yo, hij was nou een beetje Ik heb maar nog die kans van daarvoor, wanneer het maar nou zo gebeurt. Als die song niet waren gegaan, dan zou het niet zo geweest. Maar, nou is het maar nog een van die dingen. Zo ik versta maar, dat je moet mindful is. Voor die spotlight nou wat nou op jou is, like, die type goed wat ze nou gaan like, release, hier vanaf verder. Kan man nou zeggen, die project was nog. Maar nou is obviously was nou in die space voor die project. Yes. Die viben. Yes. Maar na die kan ze nog iets van ons verwachten, van like jazz music, omdat ons is kunstenaars eerste. Alle andere goede komen samen, like ons is entertainers, ons rappers, whatever. Maar ons is kunstenaars eerste. So I think, dat betekent het meeste voor ons. So, even als het like een beetje sacrifice gaan vat, om voor allemaal te please. Ik zal het doen, want ik zie mezelf als Michael Jackson leven. Like, ik zal hier nooit, like, True. dat is maar nog niet een van de dingen. En hij is legendary, ons luistert nog steeds in muziek. Yes. En dat is ook wel vorige nummers, zoals ooit consume muziek bij je gewoon, man. Ja, was een, en dan weer aan die ene. Dat is bij mij, ooit die mij van, aan die oude Dani. Ja man, maar wie zei het is uit je paard van hij doen? Oos, nazi, als misschien niet daar buiten zou bakken in Kaapstad, oos, jelle nazi, als moest bekend als Zuid-Afrika man. Zien ze, oos, het is een huistaal, en huistaal nog. Nou, whenever zij jouw huistaal wil representen muzieken, is het verschrikkelijk moeilijk. Unless zij Engels muziek maakt of Koza muziek. Zien ze. Nou, oos probeer Afrikaans muziek stoot, maar het is verschrikkelijk moeilijk om Afrikaanse muziek op een goede route te houden van die mensen uit Voorus komen. Dat is klaar van die part af. Dat is klaar negatief. Dat is like klaar. Allemaal willen gangsters Dat is klaar zien ze. Oos is die gangsters zien. Fake dan. Die ding is, om een gangster te wees betekent niet, ze gaan sterker als je niks persoon niet. Om niet iemand te wees betekent klaar, zij is sterker. Van jou hoef je staat te maken op je niks man in. Zij heeft in geval van groepsdruk, nou. Oos hoef je die type slang af te halen, zodat oos een muziek gaat boomen wie. Maar die ding is die mensen zoeken. Die mensen oren is klaar of vergof. Zien ze. Dat is true. Alles conditioned, ja. Zoals oos nou gaan goede muziek maken, gaan die mensen niet op een wave klimmen wat oos wel hier niet. Als oos nou weer aan zee, lopen in die pad in losie kans, losie missen, dan gaan die mensen niet luisteren niet. Maar ze nou willen zeggen, vader, hij dop. Maar nou wil ik nog een hele twee challenge om ons proberen ons een gedeelte skep waar ons een boodschap wil uitkry en consistent is met haar message. En nou onze moral fibers klaar letterlijk gaan. Onze teenage pregnancy states. Ik was nou nog bij Western tussen te like, want ik kan niet geloven die realiteit wat currently daar is. En julle is jong mannen. En onze jong ladies hulle het regte voorbeelde nodig. Julle kan nog steeds kom met julle hiphop. Wat die saaitjies en dit moet ek altyd Tupac se song sal gebruik. Want hy het geshift, nee? As jy die musiek in die begin gaan luister en na die shift, is dit baie dieper en more profetiek. En die woorde dra nog steeds vandag krag. As jy gaan luister na sy lyrics, is like, hy het regtig profetiek gespreek. Die current situations wat ons in is, sy hele albums is valid, as jy gaan luister. So die inspiration, die legacy wat jylle wil bou, as jong mans wat te focus het, ek hoor jylle is lief vir sokker. You know, om die jong seuns wie te sê, is het positief as jy by die sokker is het positief as jy op die rugbyveld is. En as jy kreatief is, probeer jou kreativiteit op 'n goeie, positiewe manier uitsit. Support sal kom. Jylle moet nie consistently bou. En met die wat nou wêreld gaan, die is net like, okay, jylle het dit. So bou op dit. Yes. Dat was nodig geweest. Ik waardeer haar bij je. Dat is heel nodig geweest voor jullie om te blowen. So, je gaat weer zeggen, ons capitalize op dat. Jullie moet capitalize, jullie moet verstaan, because wij, als moeilijk bij te kan, man, voor alle artsen als jullie. En ik verstaan 100% wat camera zegt, because wij, die ouwens voor jullie nog klaar, dan was het voor die basis het al, zoals wat moet geluisterd worden, wat moet gaan varen, wat moet dus reject verstaan,
ons aanvaar die gangsters die goed is, ons aanvaar die violence en die muziek en ons zoek je meer, voor alles het komt bij rap, vooral in hele genre, zoals maar alle, die kan niet wel iets zeggen, rap, dat gaat niet wel iets, dat gaat veel, verstaan, dus kom bij van ons die maak hier, verstaan. Het is like dit, ja, because die mannen voelen, je bent klaar, dan was het al zo, wat je hem hoor je hoed en wat zo even, maar nou, wat nou als je is van je hoed, nou, moet je maar, moet je liegen. Ze kan niet liegen. Ze kan niet liegen. Je moest je alvast. Je moest je alvast. Nou, die man is van die hoed, ik is van die hoed. Nou, wat is het verschil? We zijn nog steeds muzikanten. We zijn nog steeds één ding. Dat is waar we elkaar met meet, wij leven van die type muziek was nou. Yes. Ja, so ja guys man, ik love jullie artiesten. Ik love hoe jullie niet ignorant is man. Wat gebeurt niet. Dat is ook mee belangrijk, jullie is conscious bestaan. Wat eeuwen met het komen, het gaat wel met het komen, maar jullie is conscious bestaan. Jullie is ignorant, jullie is je komt met wel of zus. Zeker als wat nou je gangster iets zoals jij. Alle tijd nog justify man. Bestaan. Dus je gangster muziek is recht en dit en dat. Ons moet ook die goed paraat, maar een achterkop is wat je doet, misschien is het verkeerd, maar ze wil het aanvaarden, volgens mij zij voelt naar je. Ik wil wat mee te zeggen, maar jullie twee is, jullie zijn weer echt pad ons man. Ja, punten wat ik dacht, is nog steeds kinders van ouder, zo. Ik kan ook niet zeggen wat is, niet mag zeggen. Exactly, ja. Dat is belangrijk, ja. Ik was aan ook een andere val. Andere val? En nou wil ik weer eventjes. Wat is die beste? Ja. Die beste, ja. De slechtste situatie. Oké, nou, Kimmy zei ze eerst, dan zei ze. Ik ga naar los mee. Was het traumatizing? Yo, het plan niet van mij zo ernstig, maar het plan van iemand wat dacht, die denkt, kijk, ik ga niet praten. Maar wat ik ga zeggen, nee, mijn pa, weet je, maar je gezegd, jouw anties en peren, luister die muziek. Allah, ik zie dat die, ja, ze ik helemaal niet terugkijken. Ik ga het afhalen, maar ik weet moest, ik moet zijn phone van aanvatten voor een pampelok, baby. Yes, bad. Ik heb, nou was dat. Dat was 2 weken terug en toen een week terug weer. En toen weer die week. Het was mijn ma. Mijn ma is een onderwijzer bij Westkeschool. Zij was school bij Westkeschool. Nou, zij heeft het dan met die kinders, like, die kinders bij die school is allemaal haar kinders. Voor wie zij klas heeft, is haar kinders. En die kinders aanvaarden, hij is allemaal. Like, dat is maar nog niet hoe zij school ging. Oor de jaren nou. So dat is nou die ma was mij groot gemaakt. So mensen kan imagine hoe supporter wij mensen is voor wat even zij heeft. And like in your mind and whatever goals you have going on. But at the same time, die mensen zijn ook bij vigilant. So, ook als dop wat zij doen. En die keer hoef zij niet eens dop te houden tegen ze kom naar haar doorstip toe. Zij ging klas. Toen begon die lighties aankomen en zang die song. Ik voel het. En zij zei wel kennis like, hey, ik voel het niks te doen hier met die Engelse klas wat ik nou voor jullie had geen zit gauw. Zij is super streng. So, hulle het eerst gespeeld samen met Daddy. Hij is maar nou net omdat die temperature check like, hey, is je vrouw rijk met die, die song is viral. Die een light die moest van haar zeggen like, ma'am, I know you don't like the song, but it's trending, it's literally trending that you see. En ze zei, ja, of course, als mijn zin, ik ga eens doen naar die light die toe, elke dag, like. Jullie maken zo, die zo'n famous mens is, die is die kind wat ik uitgestoot. Dat is nog steeds die way zij van mij treat. So it's like, dat is die mensen wat ik om mij heet. So ik zal altijd grounded wezen in taal van wherever ik mezelf vind. En wat kunnen we verwachten voor de ogen van jullie 12? Behalve die EP? Sure. Baie goede muziek. Ja, baie goede muziek. Baie goede muziek. Ik is baie hands-on wanneer het komt bij muziek. Ik zie like zoals mensen die van mij beats en dan maak ik een einde die song. Ik maak die beats, maar nou hier zie je al. Mix die dan. Als het nou echt klinkt voor ons en like, I like it en hij deed die al. En hij begint freestyle iets en dan zeg ik, oké, koos maar hij song. Hij is hoe die song zo willen komt tussen ons. Jullie zitten die weken man. Yes. Jullie zitten die weken, die smaak. Yes, ons moet.
Right, fietsers. Voor wie willen nog graag fietsen? Of is die ideale fietser wat jullie graag willen in de week of artist? Om eerlijk te wezen. Local bound. Gaan eerst. Ons het nog geen gedank aan iemand wat zo fietsen nie, maar ons het al met een producer geweken. Met Brizano, Young Like Me. Shout out to Young Like Me though. Ons het net met hom so ver geweek. Maar verder daarna het ons nog geen verder rondgekeken en uitgestreken. Want kom, ik ga niet liggen. Hier is verschrikkelijke goede mensen hier buiten, maar die mensen wat talentvol is niet altijd goede mensen. Of hulle was voorheen goed. Hulle was goede mensen, maar zodra die licht uit jou skyn en sy bekom 'n ster en sy weet Hij is wel een keer meer. Hier is baie goeie artists in Saldanha, Vredenburg, Langebaan, Viaaldrip, Hopefield, hier rondom in die Weskaap. Maar ons gaan niemand smeek vir musiekie. Dat ja, nou je hoor. Sien jy? As jy saam met ons wil musiek maak, as jy 'n probleem het, as jy iets doen. Tyd, datum, venue, ons gaan 'n song drop en ons gaan seker maak is 'n hit. Ons gaan seker maak is 'n hit. Maar ons like die plate vir dit. Ik love hij man. Ons Ik love hij. Ja, hy gee my so maar grilling meer. Yes. Ja, want ek mense nie. Maar die ding is wat ek ook gerealiseer het. Vir solank wat ek die ding doen. Die kortste amount of like die langste amount time wat ek nou net goeie mense om my het, mense met goeie intenties of like mense wat net nie net goed vir ander mense maar goed vir hulle self ook like hulle kyk na hulle self ook hulle gee om vir hulle self. Die een tydjie in my lewe wat ek nou daai mense om my het begin die goed gebeur. Granted nou is nou songs soos die, but die momentum, die mense wat support, like die type mense wat ek mee bou om my nou op die oomblik is die mees positief as wat het ooit was in my lewe. Al die ander tye, daar was 'n tyd wat ek al op 'n stage was en ek het geopen vir Casper, Nasty C. Like, en het was 'n hele ander type musiek wat ek gemaak het met 'n hele ander groep mense. Die goed is nog op YouTube, maar dit het nie eens die aandag gekry wat die goed nou kry nie, want die spirits was bad. Like, die mense om my was nie die mense wat om my moes wees nie. Sekere mense wat saam my was van die begin af, het ook deur hy goed gegaan en hy goed ge-experience saam my en hulle toe gerealiseer, like, yo, die is die mense wat om ons moet wees. Dat is wel belangrijk. Hallo, terug nu hoor. Bad spirits of terug. Never mind of ze nou golden plakken of whatever. Als die spirits rondom me beter, dan gaan we terug. En hij is belangrijk, ja. Zoals zijn nou rechte mensen om jou. Nou, even soms zoals die gaan nou. Iedere ding wat je nou raakt, is goed. Literally. Iedere ding wat je raakt, is goed. Zo ik laat bij guys, man. No? Ja, dat is allemaal een wave. Met die type muziek. Sound en beat. No? En, maar die mensen wat die. Jullie kennen jullie waren. Jullie weten wat het is. Zo zijn nog steeds een beetje bijvoorbeeld. Zo. Niemand zit in Moesale en aan club je zoeken of iets en because zoals hij zegt, maar je bent een goede artist, hij zijn goede mensen hij zijn goede mensen verstaan en op een dag hadden we maar net viral songs en dat is alles wat ik aan wijs voor jou. Ik heb nummers op YouTube, ik heb dit, dat is alles wat hij eet, dat is alles wat ik al opgelaat, maar verder heeft hij ook maar niks verstaan. Ik kan niet op mensen uit omstandigheden uit wat je wil doen niet. Ik kan niet, als like, dat is super goed wat de mensen kan denken wanneer een mens bezig is met de muziek. Niet om pressure op jezelf te zetten, maar het is het ding wat je voor lief is. Dus je moet nooit like, jezelf laten voelen. Hey, ik moet nou dit ding doen, so ik moet nou dit doen, zodat ons bij een zekere situatie uit kan komen. Like, nee, maar at the same time, zij weet moest hoe komt zij die gave heeft. True. Yes, guys. So jullie zeggen als niemand wat jullie nou graag willen werken of misschien wat jullie misschien een gedachte hebben willen voor die ook of die dame pas bij ons sound. Of als jullie zo fijn op jullie eigen nou is. Op ons eigen nou. Op ons eigen nou. Als jullie nice. Op ons eigen nou. Ik like die voor die popvat nee. Wat ik nog als Samantha R&B DJ. Kom eens mee dat er iets anders. Ik wil als Samantha R&B. Zij is my goat. Like, zij is de beste female artist. En Zuid-Afrika, voor mij. Ik voel het. Like, ik kan niet eens lezen, tell you guys. Ik scroll nee.
Maar kom ik bij je met de R&B video. Ik zal het niet missen. Nee. Ik repost, ik moet like, ik moet comment. Like, ik ga op je comment like, DM. Want ik wil eerst, weg. Iemand als het een joke zogen, dat is zogen. Maar ze die intention, maar dat is like, ik weet niet eens dat is daar. Yo. Nice, ja, nice. En wat ik ook kan zeggen is, hè, of wat ik kan ook aan zien, zo'n tijd, wat ik misschien op social media kom bij social media ja, of in mijn theaters, en bij net om een persoon te weten, wat nou, in die algoritmes, baie gaan we nou, we gaan iedereen eenmaal of jullie gebruik was nou. Dus baie gaan we nou wel zeker gezegd, feature was hier, feature die was, klim op dat, just because wij, zij kiezen, zo vlammen ze dood. So alle gaan we nou weer gebruiken, maar nou alle vlammen op de stick verstaan, zodat alle kan binnen wat uit. Zoals als het ding willen binnen wat bij andere personen, zo nou man, zeg nou. Maar het is kwaai, oos ne, hoe ga ik je wel van jullie? Ja. Zien ze, die type kracht wat oos heeft, like, oos moest kunnen van God man. Alle kan maar nou, hoe van oos keer ze zo vlam wat in alle aanstik. Oos keer gaan niet dood, dus ik kan maar nou plaatsen gaan. Oos gaat niet altijd veel, ja. Als je het nodig hebt, vat zoveel als wat je kan man. Ze gaan niet oos onderkrijgen. Dat is nog niet zo wat het is. Ik kan niet zeggen, ik is hardkoppig of iets, is net. Muziek is overal, dagelijkse leven, overal is muziek. Als je natuur veel muziek hoort, als je stil zit in die volkjes vliegt, wat je zong. Zeg maar, die jaren muziek en alle, en dat kan je niet van jullie. Zien ze nou. Zo hij maar zit ook zo'n instrumenten. Dat is maar niet zo dat is. Ai, tero. Nou, ik ga niet wel zeggen, mensen met meer zijn met een paraat, meer zijn met een week, man. Nou, jullie stop ons. En dat is ook jullie soms zo goed in mijn koos, waar jullie energie wat jullie heet, man. Dat is het goede energie, man. Goede hart ons. Smart, man. En ik denk, voor mijzelf, ik heb al 3 mensen geïnboxen en gevraagd voor die podcast. Als amper zoals of iemand een friend request is op Facebook. En ik zeg, nee, zij zie je persoon niet wat te zeggen, zij is goede mensen, ik ga niet jou even approachen man. Maar ik ga niet liggen, terwijl ik zij songs zien en voor hem zien. Dus ik ga niet bij de inbox. Because wij, voor mij, zal ik amper genoeg, ik kan maar zien. Dat is een persoon op zijn rechte plek en ik kan maar zien. Die overweeg je ons rechte mindset man, dus ik ga even inbox. Maar ik denk die andere artiesten kan niet zeggen, maar ik had ooit wel een inbox of wel iets gevraagd of gezegd, ik zou combinatie niet. Zoals mensen, sorry, zoals mensen wat like gezien, of alles had denken, of like, ik teruggekomen. En jullie paar ben, jullie weet wat het drama ons al gaat. Ons de roadtrip ook gaat. Nee, ze is bevoorrecht, dank je. Nee, wat? Dank je. Als je bij de eerste jaar in een carrière, voor dat al. Maar, dus ik kan ik veel IT paraat geven. Maar als learning curves voor ons. Als een learning curves zoals verstaan zijn. En ik leer van jullie ook af. Zoals, jullie blijven nog steeds de positiviteit, never mind. Maar daarbij is juist jullie naar je gaat het wit, je gaat iets stikken naar je gaat nu waar je gaat komen. En kom je man niet verstaan. En dan zit je ook en dan zit je nee, maar die man is bij een podcast, die man is bij, zo is het ook nee. Misschien is het ooit te cool voor hem, misschien is het te cool voor haar niet. Misschien niet die smaak wat je like. Ja, maar dan motiveer je voor ons, kom ooit vergaderen, verstaan. Van ik ben naar je man geweest, van kijk eens als oors het gaat maken, moet niet terugkomen voor ons vragen. Maar ik kan niet weer zeggen, dankjewel Kimi, wat was het nee, never mind wat. Dat we maar komen staan zijn. Zo als we komen, dan kan we maar komen staan. Maar iedereen was ook bij mijn dag, ja, dat wil ik samen weken zo. We gaan niemand zo wat hebben staan, because wij, ik ken mijn woord. Ik ken mijn kozen woord, ik ken mijn andere kozen woord, ik ken ons programma, ik weet onze tijden, ons laten de werk, dus die mensen is een ingenieur. Dus dit is maar die easy part om met de setting te praten. Ik moet die ding nou laten werken op je computer, die sound krijg ik maar gaan editen goed zo. Als ik een klomtijd, als ik een clubs maken staan en ik het er werk op, zij het er werk staan. Je moet nog time van zo dat ik kan stoppen met views. Zo, al die weken, ik aan mijn bara. Zo, kom ik kan nou mijn waarde bepalen, die hoe andere persoon voor ons zit. Als ik kan nou die uren zit in daar zit,
in die week as dan ek nou werk vir ander persone my waarde sien of ons waarde sien. Ek weet self hiervoor was aan ons, ek self hiervoor ons die so en ons die tyd in was staan. So ek kan niet toelaten dat iemand anders jou leven dictate. Exactly, guys. So, guys, baie dankie dat gekom het, man. Nee, julle is awesome ouens, man. Nee, julle is awesome ouens. Nah, slecht. Henry Gaming, nee, ou aanmoedig. En we gaan speel sokka weer, man. Professional nu waren nie, man. Yes. Ik krijg die man nog heel te convinced. Like, hij is eigenlijk... Wat is hy? De klap spelen. Dat is right, hè? Ik wil leefdwingen. Ik wil in een plek voeren. Hij is de guy, leefdwingen. Hij moet je zijn. Ja, hij is een goat. Ja, zo. Nee. Gaan aan de man. Doen alle dan af. Je heet die 9 to 5, hè? Nee, ik ga nog maandag invallen. Ik heb mijn laatste week zoek, joh. Henry heet 9 to 5. Must know, obviously. Obviously. Dat ik nog zo adverteren op TikTok. Maar ik denk die mensen verstaan. Ik doe TikTok omdat ik het moet doen. Like, ik is een van die artists. Als ik een era groot geraakt heb. Sus Whitney ala. En like Brian McKnight. Ik hoor je. Like, als ik een hype wereld een groot geraakt heb. Dat zou ze mensen net gezien het op stage. Come on. Of like, zo mensen net gezien het gehoord het op radio. Maar omdat ons een die tijd TikTok area. waar ze zelf moet. Even die video wat viral gegaan. Dat is dus iets wat opgezet was. En ik heb nou wat dan gedaan. Die video was ik wat like die. So ik is iemand voor content creatie, kan ik mensen nou zeggen. Is maar net, ik heb geleerd door trial en error en zijn moeder nou en die je moet het thuis. je moet nou consistent wees met zekere goed en like. Smart. Ze moet innovate, man. En eventually wanneer ze nou die eyes op je weet, dan gaan ze vallen die goed wat ze veronderstellen om te gaan. Smart, ja. Strategy. Ze moet maar, like. En wat zullen we zeggen als je nou koos hebben zo'n 10 shows, 5 shows krijgt. En dan maak je geld op YouTube, op dat soort dingen. Je gaat nou een week, hij is weer klaar. Ga je weer los in voltage gaan? Of wat zullen we dan maken? Of wat zal hij punten zoals je zou zeggen, jongens? Of Kimmy, weet je niet? Of zit hij meer op de week? Wat gaat hij dus voor jullie om hij te doen? Om te zeggen, het is een all-star voltage. Als ik ziek was staan vast, dat ik toen maar ziek vond. Ja, het gaat me zo stability. Kijk, als die nou Amerika was, nee. Dat zou Osika nou al kon, like, nou al kort nou. Nou op die oomlik. Terwijl goed nou bezig is om te bazen goed. En like, net gauw een paar moves po. En dan gebeur goed niet. En dan is het zo. Maar, ons leven moest nou hier. So it's like, ze moet like strategic wees worden. Ze moet zeker maken, oké. Want ons kijkt nog naar mensen. So, ons wil moest nou zeker maken. Wanneer het recht nou tijd is om te kouwen. Maar met zekerheid. En ik kan nog niet praten voor mezelf, maar ik kan trust dat ons twee mensen in onze koning zitten wat voor ons zal like say, oké, nou is het tijd bro. Ze samen nou kort. En dan moet die dan gaan continue. Want die is nog wat zij wou gaan doen. Yes. En gelukkig is het nog hier een situation dat ons nou tijd besluiten moet nemen. Maar ik voel dat ik kom bij jou. So, elke dag kan een man maar net was nou like, als die dag eindigt bij dat oor. En dan dit vat me een nieuwe dag en dan wat die nieuwe dag heeft op de offer, vat ze ons nog. Smart, guys, man, smart. Ja, maar iets aan jou voor laatste? Nou, voor de mensen nou. Ja, die vraag heb je natuurlijk gezien. Ja. Iets van laatste? Van mijn kant af, ik wil redelijk collaboreren in die video, ik is ernstig. Ik wil aanstaan met mijn billboards om een message te geven. En ik moet toch honest is dat ik toen lood zijn songs sturen, dus ik klaar in die groep gezegd, hell no. Maar net een gentle reminder, get to know the person. Yes, have a conversation before you totally judge the book. So jullie heet het, alsjeblieft positief. Go to the left. We need more people on the left. En jullie moeten onthouden, jullie is powerful in the sense that jong seuns kyk op nie. Ek is 'n boy man, so daar is 'n manier dat ek gaan toelaat dat ek daai song luister en as jullie anders dink, maybe, but that no. So ja, bou op die goeie en jullie consistency en die feit dat jullie zo mooi mekaar complimenteer is voor mij nice. Smart, ja. Dank je. Ja, dat is heel.
Kan je kort niet karakter wat zij was is, je daar voeten, onnavidad geslacht. Je het waar, je het maar, zij is nou verliefd op je te winnen. Kom ik zeggen dat kort niet karakter, dat was nog op hier, ne? So ja man, guys, aan mijn kant af, ik laat willen weten, ik laat willen doen, ze artists op, ik laat wat willen doen, laat video's. Ik zie niet naar de EP, ik zie niet naar de muziek. Als een paar andere clubs, waar je twee rappen, waar je ook zong. En ik love het man. Ik love jullie uniekheid van Assie, van allemaal doen. Het is een rap, maar met een andere beat, met een ander type toon, met een ander type flow. En ik love het. Ik is een hip-hop ook, ik love hip-hop muziek. Dat is mijn eerste ding, maar ik like hip-hop muziek in R&B. Zo ik weet uit, als het komt bij muziek en bij hele beats en wat jullie doen. Dat is sound, het niemand is hetzelfde sound dat, zoals met Ali. Altijd zo'n type different sound gaat. Yes. Zo precies is jullie verstaan. En als hij werkt, het is different. Dan werkt het, dan kan niemand comparen met jullie niet verstaan. En als jullie twee uit heel kan bouwen, net bijvoorbeeld zo paying promo, jullie doen samen, jullie doen hele promotie, jullie doen hele catalogs, jullie doen hele t-shirts, jullie doen alle goedjes samen. Jullie kan niet verloren naar ons. Nou, so just keep on going. Dat is al wat ik kan zeggen. Hij maakt zijn platform en dan is er Alsjeblieft. Daar is die challenge. Daar is die challenge. We zal ook check worden daar. Yes. Dat is crazy. Dat is crazy, bro. Ja, zoiets laatst van jullie kant af. Die song is nog op Dustrobeat guys, ne? Zij voelen het. Ik ga dit stukjes zeggen, jullie gaan niet race hoor. Jullie gaan klagen worden. Dank je. Maar zij voelen het uit op alle platforms. Jullie gaan kijken op TikTok, op YouTube, Spotify, ne? Yes, Yes. Maar die songs zullen krijgen op een deze platforms van King Extra's, nou zo extra niet. We gaan hem extra maken, maar zij Dustrobeat. Panakort. Ja. So ja guys, iets van jullie kant af voor laatste. Wat was het uit het was willen muziek of boodschappen wat je willen teruggeven aan ons. Ik is heel man van karakter geworden, niet. En als er zoveel jaren die je moet opgemaakt, dat karakter komt, dus hij gaat niet meer mee zijn. King Extra design. Ja, sorry. Wait. Kimmy, Ja. ik weet niet wat je uit de mond vloeit. Vruchtbare water. Yes. Ja, zo. Vader van Leon. Ja, je weet nog niet, je weet het, is volop in je week en hoor. Ja, het is gevaarlijk, maar het is Dank je. Zo, ja, geen iets voor samen. Wat je wil zeggen. Nee, ik verkies maar om het in die muziek te drukken. Zo, wat jullie gaan ook weer redig is. Maar ik wil maar niet dankie zeggen voor die voorrecht wat jullie voor ons gegeven, man. Om voor ons hier toe te brengen, ons stem voor hen te stoten. Alhoewel jij dus nog niet groot en veel bekend is in alle plekken, is dus reden wat dankbaar dat jullie voor ons op jullie platform kon gezet hebben. En dat gaan we dus nog meer mensen benaderen naar onze wave toe en zo. Zo weer eens, dank je man, jullie man. Ik denk Henry is al die race gaat doen. Ik wil reitereren waar ik wil zeggen, dank je bij jou. Want ik wou nog, ik heb hoe kan ik zo zeggen, ik is een bij OCD mens. Ik leer uit naar ADHD en man, dat is echt zo. Ik heb amper gedaan, ik ga gebloedtikvis. Want ik was heel tijd en ik zei voor hem ook yo, moet je nog waren niet man. Zondags was was daar bro. Was aan speelsokken, was aan maaknumbers. En dat goes about this day. So, als het gegaan het, die weet gegaan het, dat is het gegaan het zo. So, ik heb daar klaar met mijn opgezet voor failure. Oh wow. Kan ik best wel zeggen. If push comes to shove. Ik is zo'n mens. Ik is letterlijk zo gelukkig maar ik zo'n mens. But, toen ik nou die location nou finally kreeg, dus ik oké, quiet. Die dingen zijn real. We zouden het doen. So, ik is bijna dankbaar daarvoor. Maar het is een opportunity. En zij kijkt nooit een gegeven peert in zijn pikje, ne? Dat is hij die gezegd. En ik wil ook zeggen, voor de youth. Oké, enjoy die song, ne? But respect your man, your sisters. Die vrouwmensen in jouw leven. En wees daar voor hulle, want ik zie ons in een generation waar die man redig mans is. Hoewel voor een stel is om te wezen. Hulle is bij hem zijn. En ik zie het in onze community en obviously komt het nou van ver af. Ik wil niet te diep daar niet, maar ons weet ons is gezet in gevolgs kind of in die circumstances. Ons mensen nou. So, ik wil die nog, als topic van aan de dag. Maar ik wil voor jullie reitereren, ik wil niet zeggen, kijk naar jullie mensen alsjeblieft.
gee om vir julle mense. Is crazy tye hier buite. Physically, mentally, spiritually gee om vir mekaar. Dis lief vir mekaar, kyk na mekaar. En geniet die lewe. Nie net altyd as 'n observer nie, of as iemand wat die situation try control nie, maar geniet dit vir wat het is, en wat jy gegee word, wees maar dankbaar daarvoor. Ja. Dames en heren, Kimmy en Henry, man. Come on guys. Hi, Yendem. Ja, ons gaan niet dans doen, ik ga definitief ons gaan niet dans doen. Ons gaan maar nou, misschien ons gaan maar aankomen dit in voor ons zo en ons kijkers. Zo, ons gaan niet eigen gedeelte, misschien nog niet voor die explicit part komt. Maar sinds we beter ons gaan het doen. Kimmy gaan het samen doen. Kimmy gaan het doen. Hij doet niet zo, gaan we daar het samen doen. Maar weer eens, dank je guys. Ik laat me wat je gezegd nou op einde, Henry. Because ik weet hoe je zo voelt. Zij voelen oké, als iemand vraagt, zo dan ga ik dit doen. Zo, maar zij blijven maar 5% van disappointment af. En hij gaat zeggen, maar ze niet zo als je maar blauw maar because zoals ik al zei, mensen zijn goede mensen weten kan niet. Dat is maar niet de waarheid, mensen zijn goede mensen weten kan niet. Maar ik ga wezen, ik ga niemand inboxen. Als ik iemand inbox, dan moet ik weten als een real person. Dus ik moet maar inboxen, because ik kan zien, nee, rechte persoon, rechte uit. Als ik als de type aan de vibe, zal ik eens gewaardeerd. Ik zal komen die podcast met daar zitten, kijk, dat wordt die zo met de wireless. Die man weer geven oor zit er wordt die. Klaar, we staan. Die oude week, ja, van die pad. Nee, man, ik wil die oor's wel, man. Ik wil zo wel paraat, man. Ik wil wel beter kennen wat die mensen, om wat te leren kennen. En dat is het doel van onze podcast bestaan, om upcoming artists te assist, of innere personen te stoten te vertellen. Dat is een podcast, dus ik zie allemaal gaan de mensen bestaan. En ik wil je dag als oor's nou nog verder maken, was hij ook moet verloren en zeggen als misschien een jong artiest misschien komen en zeggen nee, maar ik zoek er een hint dat ze even maar ons kan niet, ons zou bloedtikken bestaan. Ons er uit doen, maar ons mensen die helpen, man. Zo, bij dank je guys. Veel tijd. Jullie kan voor Henry in de King extra, jullie kan je op die platforms. Voor eerst op Engelse platform, YouTube, Spotify, TikTok, kan je uit. De viral song op TikTok, jullie moeten hem gewoon horen, ik zie bias op het. En als je niet verstaan waarom de song kom je, kijk die personen, dan kan je die woord, ja, nee, als je erbij weet te verstaan, because ik voel je nou voor die man kwaad lopen buiten kan te verstaan. Dat is een belief, ja. Zo ja, dank je guys man, hè. Stop.